September 2017, hier is een enorme kaalslag al een tijd aan de gang. Heel veel bomen gekapt. Ze hebben het over het milieu, maar ze blijven wegen aanleggen. Blijven bomen kappen. En dan doen alsof ze geloofwaardig blijven. Het milieuaspect over te belichten. Het was vroeger zo'n mooie omgeving. De helft is al weg van wat mooi was. Het paard heeft een boetekleed aangetrokken terwijl hij zei er niks aan kan doen. Hoe lang blijven deze prachtige huizen nog staan? Het tijdperk wat voorbij is. Eind jaren 50, begin jaren 60 lieten ze mensen naar andere landen trekken omdat Nederland te vol was met 10 miljoen. Nu zijn er 17 miljoen verschillende culturen, geloven, wat in de harde praktijk blijkt te botsen. Wat maar zelden goed gaat, helaas. Grote bomen worden gekapt. Dan zeggen ze dat ze goed zijn voor het milieu. En er worden kleine boompjes bijgeplant die tegen de tijd dat ze groot zijn ook weer gekapt worden.